Jos van Krijk uit Os. En de beer uit Os, zegt hij zelf niet. Jos van Krijk komt los uit Os. Hartstikke mooi. En ook die mensen die er voor de mensen gelopen hebben, ja, moet ik toch jammer. Ga je nog in doen, Jos? Ik vind het lekker gaan. Wil je mee, hoor?